We schakelen nog eventjes terug naar Espel. Daar staat onze verslaggever Marjan van Ens, samen met heel veel andere pers. En die doen zich te goed aan lekkere hapjes, zeg ik. Ja. Ja, dat klopt. Want Urk zou Urk niet zijn als ze niet even met een nabrander komen. Volgens mij is het inderdaad Urks hapje wat ze hier kregen, toch? Was dat zo? Was het Urks? Was het vis? Het was een streekgerechtje. Het was een streekgerechtje. Oké, dus dan was het iets van... Ja, wat was het dan eigenlijk? Parelhoen. Geen vis? Nee, okay. Had ik niet. Jij bent de vertegenwoordiger van de pers. Ja, klopt. Nu even live op zowel radio als tv. Omroep Flevoland. Ja. Is dat gezellig, zo'n dagje met veel collega's op pad? Dit is heel gezellig. Ja? Een soort van schoolreisje, maar het is altijd gezellig onderling. Waar ben je van? Ik ben van persbureau Hollandse Hoogte. En waar focus je je op vandaag? Voornamelijk op de kleding uiteraard. De typische streek, wat typisch is, zoals hier het windpark en dergelijke. En ja, de gezelligheid, de kindertjes, het gezellige samen zijn met elkaar. En één focus is de kleding. Ja. Vertel, als soort van ervaringsdeskundige, wat vind je van de kleding? Geweldig. Ja? Ja. We hebben het over Maxima voor de duidelijkheid. Hè? Absoluut, absoluut. Ja. Nee, geweldig, prachtig. Dat ziet er heel mooi uit. Ja. In ieder geval voor mij een pakje wat ik nog nooit gezien had. Dus daar zijn we altijd blij mee. Ja, dus, ja want heeft ze wel eens twee keer hetzelfde aan? Heel af en toe geloof ik, hè? Absoluut, ja. Absoluut. Je weet ook soms nog van, oh, dat had ze daar aan of dat had ze daar aan. Dat, ja, dat weet je wel, dat sla je op. Dus als fotograaf, je hebt enorme telelens bij je. Ja. Ben jij blij met in ieder geval de kleding, maar ik denk ook wel met het weer. Hè? Want we staan hier op de dijk. Ja. Het had ook kunnen regenen nu. Het had kunnen zijn zoals gisteren. Absoluut. Ja, dan wordt het anders. Dan wordt het verslaan van de foto's wordt ook anders. Want dan dragen ze vaak een paraplu. En ja, dan kan je het toch niet mooi in beeld brengen. Dus, maar dat wordt nu anders inderdaad. Een beetje een windje. Ja. Het is droog. Dus dat fotomoment, wat er over zo ongeveer 15 minuten aan zit te komen. Dat is jouw moment. Ja. En vooral ook omdat het niet knijterhard dag zonlicht is. Dus ik ben hier helemaal tevreden mee. Ja, want als het heel erg zonnig is, dan worden de contrasten heel hard, hè? Ja, absoluut. Dan moet je gaan onderbelichten en worden die mooi. Nee. Dus dit is prima weer zo. Dus het kunnen topfoto's worden? Absoluut. Ja, als iedereen meewerkt, iedereen elkaar in de waarde laat, dan gaat het zeker lukken. Ja, precies. Want die journalisten staan er natuurlijk onbekend. Ik zelf als geen ander misschien wel. Ja. Om met ellebogen te dat werken. Vooraan staan. Oh, je hebt het alweer gemerkt. Jullie stonden pontificaal op de route. Dus fantastisch. Ja, goed. Ook vandaag ben ik mezelf, hoor ik wel weer. Ja, inderdaad. En cameraman Ralf, ook zo'n haantje. Ding. Je hebt het niet in de gaten. Nee, je hebt het niet eens in de gaten. Je doet je werk, dus dat heb je niet in de gaten. Maar je maakt dus foto's. Nu hebben wij bij Omroep Flevoland ook vandaag een wedstrijd voor het publiek. Van maak een mooie foto. En degene die een mooiste foto maakt, die kan €300 winnen. Dus er staat wat op het spel. Ja. Heb je goede tips? Ik denk voornamelijk dat ze moeten opletten op het waar ze naartoe gaan. Bijvoorbeeld, er was net een fotoshot met klededrachtkindjes. En dat is toch altijd wel heel erg leuk. Ja, absoluut. Goed. Nou, gratis tip van een professional. Hartstikke fijn. Succes. Dank. En wij blijven hier wachten. Over ongeveer 10 minuten zal het koninklijk paar naar de dijk komen voor een fotomoment. We blijven het volgen. Ziet er relaxed uit, hè, daar. En dank voor de ontboezemingen.